Goedenavond. Ze hielden Nederland een maand lang aan de buis gekluisterd. Ze haalden voor het eerst de WK-finale en nu zijn ze hier, Suze. Gisteren zoveel kijkers ook. Ja joh, echt belachelijk. 5,5 miljoen mensen gekeken en op het hoogtepunt 6,3 miljoen. Dat is dus 1 op de 3 Nederlanders. En dan heb je nog baby's en kleine kinderen die niet konden kijken. Ja, alle pleinen stonden vol, is niet eens meegeteld. Precies, iedereen heeft eigenlijk gewoon gekeken. En vanavond zijn ze hier. Frankrijk kleurt oranje, is oranje gekleurd en nu is de studio hier ook oranje. Dit is Studio France. On y va. Het Nederlands elftal gaat naar de finale van het wereldkampioenschap voetbal. Het is gewoon een vechtmachine. Dit is ongelooflijk gewoon. We gaan naar de finale! All-time topscorer van Oranje. Everybody wants to rule the world. Dit was het plan. Dit was het idee, hier staan op deze dag. En oh, de lat zeg. Is dit hem? Oh, daar komt Groene dus. Daar is hij. Goedenavond, welkom bij de allerlaatste Studio France. En een hele bijzondere, want de hele Nederlandse equipe is in de studio tweede geworden op het wereldkampioenschap voetbal. We gaan de tafel vanavond een beetje doorwisselen, want jullie zijn natuurlijk met veel. We beginnen met Sari van Veenendaal, Janice van der Zanden, Vivianne Miedema en natuurlijk Suze van Kleef. Ja, met wat voor gevoel zitten jullie hier, Sari? Ja, ik zit hier wel met een heel trots gevoel. En eigenlijk ja, met hetzelfde gevoel ook wel wat ik na de wedstrijd gisteren al heb uitgesproken. Dat, ja, het is heel, ik ben wel heel teleurgesteld dat we die wedstrijd hebben verloren. Maar ik kan wel heel trots zijn op deze zilveren medaille. En dat gevoel hoop ik dat eigenlijk in de komende weken nog veel meer gaat groeien. Hebben jullie nog een beetje een feestje gevierd gisteren na afloop? Of hoe gaat dat dan? Ja, we hebben inderdaad nog een feestje gevierd. Oh, ik hoor het even. Ja, mijn stem is ook een beetje weg. Nee, maar we hebben wel even genoten. We zijn ontzettend trots. En ja, dit is gewoon een fantastische prestatie die wij weer hebben neergezet. Ja, want ik heb het idee, de stemming zit er volgens mij geweldig in. Want Vivianne, ik zag wat beelden uit de bus. Volgens mij van het Instagram-account van Merel van Dongen. Zo kwamen jullie hier vanmiddag naartoe. Is de stemming altijd zo in de bus? Nou, dit WK is het wel prima geweest, ja. Heeft iemand die pruik nog bij zich? Is ze? Jackie Groene begint te lachen. Heb jij de pruik bij je? Nee, Lies Kop. Oh, Lize Kop. Hij is niet meegekomen. Maar wat hebben jullie eigenlijk meegekregen van al dit soort dingen? En we zagen net de beelden, gewoon de wedstrijdbeelden. Hebben jullie die überhaupt gezien? Ja, ik heb eigenlijk niks teruggezien. Helemaal niks? Nou ja, alleen mijn eigen beelden zeg maar, van de wedstrijden. Die heb ik teruggekeken. Die heb ik geëvalueerd met mijn keeperstrainer na elke wedstrijd. Maar ja, voor mij is dat eigenlijk het enige wat ik echt heb meegekregen. Jij wel, Vivian? Je hebt de Nee, goals wel even teruggekeken, toch? Nou, ik heb wel wat dingen voorbij zien komen, maar ik heb niet heel veel meegekregen op social media en wat er allemaal in Nederland gaande was. En ja, op het moment dat je dan nu thuis komt en vanaf morgen ook even vrij hebt, ga ik zeker alles wel terug bekijken. Dat gaan we vanavond ook doen. We willen het toernooi met jullie herbeleven. Ik zat te denken, even terug te rekenen, want jullie begonnen op 20 mei de meeste, maar sommigen van jullie zelfs op 13 mei. Dat is bijna 2 maanden geleden. Was het een beetje uit te houden zo lang met elkaar eigenlijk? 2 maanden. Nee, maar ik denk dat wij ook wel echt vriendinnen van elkaar zijn geworden. En dat is gewoon de afgelopen 2 jaar heel erg gegroeid. En dat is denk ik ook waarom je zo'n mooie teamprestatie neerzet. Omdat je gewoon heel erg dicht naar elkaar toe groeit. En je gewoon weet hoe iemand in elkaar zit. Dus ja, dat is denk ik wel echt top geweest, dit toernooi. Ja, dat begon de eerste wedstrijd allemaal een maand geleden op een dinsdagmiddag in Le Havre. Wij willen geschiedenis maken. We want to make history. Holland. Jill Roord doet het in de extra tijd voor Oranje. She is something else. Cameroon strike back almost immediately. The all-time top scorer for the Netherlands side. En
And the Netherlands have the opening goal, and it's Adu Dekker. Christine Sinclair. Three wins out of 3. Dat was de poolfase. Ik zie jullie allemaal heel aandachtig kijken naar die beelden. Is het mooi om weer terug te zien? Ja, ik vind het super tof. Wat ik net ook al zei, ik heb nog niet zoveel gezien. En het lijkt ook alweer zo lang geleden dat we in die groepsfase zaten. En ja, als dat dan Het was ook best wel lang geleden. Ja, het is ook heel lang geleden, maar zo voelt het ook echt. Er is zoveel gebeurd. En ja, als ik dat dan nu terugzie, dan geniet ik wel heel erg van onze emoties zeg maar, in de wedstrijd. Maar ook van de fans en ja, wat er nog meer allemaal omheen heeft gespeeld. Vivianne, hoe belangrijk was het voor jou om gelijk die 2 goals te maken in die tweede wedstrijd? Nou, dat was wel lekker natuurlijk. Vooral omdat iedereen er toch wel heel druk mee bezig was. En, nou ja. Met het record bedoel je? Ja, vooral All-time met het- topscorer record. Precies, vooral dat je met dat het pakte. record. En nou ja, Want dat krijg je dan wel mee, dat iedereen daar... ja, dat krijg je wel mee natuurlijk in de mediamomenten. En nou ja, volgens mij had ik daarvoor 5 wedstrijden op een WK niet gescoord. Dus nou ja, dat krijg je ook wel te horen. Dus ja, dan Ja, maar geeft dat ook spanning? Ik kan me voorstellen dat het druk geeft. Nou, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik dit toernooi niet heel veel spanning heb gevoeld. En vooral ook omdat ik me gewoon goed heb gevoeld. Volgens mij ook omdat het team zich goed voelde en omdat we wisten waar we mee bezig waren. En dat heeft zowel mij als ik denk de rest van de 22 speelsters plus staf heel erg geholpen. Je zegt het team voelde zich goed. Shanice, je had het net al over eigenlijk een vriendinnenteam. Hoe is het gelukt om die eenheid te bewaren, Sari? Jij bent een aanvoerder. Dat hele toernooi, die 2 maanden lang. Was dat moeilijk of ging dat vanzelf? Nou, dat is niet een rol die ik alleen heb opgepakt. Ik denk dat we een hele volwassen groep ook hebben. Dat we heel veel geleerd hebben, ook van het EK. En dat veel speelsters zeg maar, in een topcompetitie nu spelen. En ja, ook weten wat er gevraagd wordt op het allerhoogste niveau. En ja, ik denk ook wel dat wij een groep hebben met heel veel speelsters die verantwoordelijkheid nemen. En ja, ik denk wel dat ook zeg maar, dit toernooi weer terug te zien was. En ja, daar hebben we met z'n allen daar heel veel aan gehad. Shanice, hoe was dat voor jou? Want je begon het toernooi niet helemaal geweldig. Je werd ook gewisseld. De eerste keer zag ik toch een beetje een rookpluim boven je hoofd. Maar daarna was je alleen maar de boel aan het oppeppen. Heb jij op een moment ergens de knop omgezet? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, ik ben sowieso een heel erg Kijk, positief. hier tegen Japan. Even de troepen nog even aansporen. Kom op nou met z'n allen. Ja, tuurlijk. Het is een teamsport ook, hè. Dus je hebt je teamgenoot ook nodig. En ja, ik had een wat mindere periode dit toernooi, maar dat hoort ook bij topsport. Elke topsport heeft wel eens een mindere periode. En ja, daarom doe ik ook aan topsport, of aan een teamsport. Want ja, uiteindelijk heb ik dus nu mijn teamgenoten nodig gehad om daar in de finale te staan. En zonder hun had ik deze medaille ook zeker niet gehad. Dus ja, ik ben mijn team enorm dankbaar daarvoor. Ja, mooi dat je dat zegt. Ja, want je hebt ook best veel kritiek gehad tijdens het toernooi. Is dat moeilijk geweest? Of je gaan hebben dat je ook de negatieve dingen binnenkrijgt. Nou ja, dat is toch een beetje in mijn kopje gaan zitten, dit toernooi. En ja, dat is heel erg jammer. Maar zoals ik net al zei, ik doe aan een teamsport mee. En mijn teamgenoten die stonden achter mij. En uiteindelijk hebben wij een zilveren medaille. En ja, daar ben ik ontzettend trots op. Maar je zegt, het is in mijn kopje gaan zitten. Kun je uitleggen wat dat dan is? Denk je er dan de hele tijd over na? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, je raakt ook een beetje geïrriteerd. Maar ja, het is gewoon in mijn kopje gaan zitten. En ik ga na het toernooi wel kijken hoe dat allemaal is gebeurd. Het sluipt er eigenlijk een beetje soort van in. En ja, jammer dat dat is gebeurd. Maar daar ga ik weer aan werken. En, Zullen we even die ene assist erbij pakken? Want ik vond dat een van de mooiste doelpunten van dit toernooi. Die strakke voorzet. Volgens mij begon de aanval bij Jackie Groene. Vervolgens de bal naar jou. Nou, vertel het zelf maar. ja, nou ja, een goede bal van Sherida. En ja, een Jackie die dichtbij me is. Wat ik altijd wel fijn vind. Nou, die steekt hem goed weg. En ja, geef hem voor en Vief kopt hem er prachtig in. Het moet toch heerlijk zijn, Vivianne, om zo een doelpunt te maken? Of maakt het niet uit hoe je scoort? Nou ja, het maakt niet uit hoe je scoort, maar als je zo'n teamgoal maakt, dan is het mooi natuurlijk dat hij er ook in gaat. En, ja. Ja, maar ook dat zweven en bam naar die bal en erin, en dat hij er dan in gaat. Ja, mooi voor jullie, maar mijn oude lichaam heeft het er wat moeilijker mee. Is het zo erg? Nou, die wedstrijd daarna lag ik wel even op het fysiobed, ja, want en die koprol en dat doelpunt, dat was wel aardig wat. Maar ja, het is prachtig dat hij er zo in gaat. En ja, dat zijn gewoon hoogtepunten op een WK die je nooit meer gaat vergeten. 22 jaar, 82 interlands en 61 goals. Ik zeg het nog maar even, want het zijn indrukwekkende cijfers. Wat ik zo mooi vond aan jullie, dat jullie zo, wat je bijna bij een sportteam niet in deze mate ziet, dat jullie zo ongelooflijk zelfkritisch waren. Ook na die eerste wedstrijd al, Vivianne.
Ja, nou ja, ik denk dat we natuurlijk naar het WK zijn gekomen met een bepaald doel. En nou ja, best wel hoge verwachtingen. Die week daarvoor win je 3-0 van Australië, wat het natuurlijk ook nog spannender maakt. En De uitzwaaiwedstrijd. Ja, de uitzwaaiwedstrijd. En dan speel je tegen Nieuw-Zeeland en dan win je eigenlijk pas in de laatste minuut. En ik denk dat we daar best wel wat andere verwachtingen van hadden. En nou ja, uiteindelijk in de eerste emotie na een wedstrijd, ja... Zullen we dat nog even terughalen? Even kijken wat je zei na afloop van die gewonnen wedstrijd tegen Nieuw-Zeeland. Het was natuurlijk een moeizame wedstrijd. Wat moet er volgende keer beter? Nou ja, volgens mij alles bijna. Ja, ik ben heel blij dat we vandaag winnen, maar het was niet goed genoeg. En we waren ook niet fris en ik hoop dat dat in de aankomende dagen wel iets gaat veranderen. Hadden jullie dit allemaal zo? Want ik hoorde veel meer spelers die op een gegeven moment dachten van... nou, het is wel heel negatief hoe jullie naar jezelf kijken. Ja, ik denk dat de kracht van ons team ook is dat we heel kritisch naar elkaar zijn. En dat spreken we ook uit. En nou ja, goed, ik denk dat dat ook wel kenmerkend was voor dit toernooi. Niet alles wat we aanraakten veranderde in goud. Alleen, ja, er kwamen nu wel andere eigenschappen boven. Wat er nodig is om een wedstrijd te winnen. En nou, dat hadden we in mindere mate meegemaakt. Maar ik denk dat we dat fantastisch hebben uitgevoerd. En ja, als je kijkt naar wat voor strijd en ja, wat voor gevecht we zeg maar, op sommige momenten hebben geleverd... Dan denk ik wel weer dat we iets hebben laten zien wat we nog niet eerder nodig hebben gehad. Absoluut. Ja, ik vond het alleen maar heel mooi dat jullie zo zelfkritisch ook waren direct na de wedstrijd. Want het lijkt me heel moeilijk om dat zo gelijk even uit te spreken. Op een gegeven moment werd het wel... toen ging jij je excuses aanbieden voor het slechte vertoonde spel tegen Italië. Terwijl dat toch wel aardig Na de beste tweede helft van het WK. Laten we daar ook nog even naar kijken. Ik speelde vandaag niet zo heel lekker. Sorry voor de mensen thuis die hebben gekeken. Ik weet niet of het er altijd heel goed uitzag. Maar ja, je wint gewoon in 35 graden. Het is super zwaar. En je maakt het gewoon in de tweede helft en de laatste 20 minuten af. En ja, dat is gewoon geweldig. Ja, dat is een geweldige quote, Suze. Ja, ik vond het schitterend. Ik zat echt te lachen voor de televisie, voor tv. Was echt wel mooi. Maar niet nodig. Zeker niet naar deze wedstrijd. En zeker niet als je weer naar de volgende ronde gaat. Was dat bij jullie eigenlijk een item met mindere spel, Janice, in die eerste week? Nee, ik denk ook gewoon dat na een wedstrijd zit iedereen in zijn emoties. Ja, Vivnet dan ook, die is dan misschien wat negatief. Maar ik denk dat er ook heel veel goede dingen in onze wedstrijd hebben gezeten. We hebben heel hard gevochten voor elkaar. Echt als een leeuw winnen. En dat is gewoon natuurlijk iets moois wat wel weer naar boven is komen drijven. En dat kunnen we dus ook, vechten voor elkaar. Bij voetbal kunnen er helaas maar 11 mensen in het veld staan. Dat betekent ook dat er een heleboel niet spelen. Dat gold op een gegeven moment voor jou, Janice, maar ook Jill Roord. Jij scoorde de eerste wedstrijd. Hoe ben jij daarmee omgegaan? Want ik kan me voorstellen, je maakt er gelijk eentje in de eerste wedstrijd... en vervolgens begin je steeds weer op de bank. Ik bedoel, die rol heb ik al een tijdje, dus die ken ik wel. En dat is wel moeilijk soms, maar uiteindelijk draait het maar om één ding... en dat is dat we allemaal zo ver mogelijk willen komen. En dat doel heb ik ook. Dus dan schuif je je ego een beetje aan de kant en dan is dat moeilijk? ga je verder. Ja, soms wel. Maar wat ik net zei, ik bedoel, ik ken mijn rol en ik weet dat het voor mij geen zin heeft om mee te zitten. En ook niet om dat aan mijn teamgenoot zeg maar over te brengen. Dus, We halen hem nog even terug, hoor. ja, ik zie hem. Het eerste WK-doelpunt van dit WK van Nederland van jou. Naast jou zit Kika van Es. En Kika, voor jou was het ook een gek toernooi. Je begon in de basis, ging er weer uit. Ja. Heb je daar dan mensen voor waar je even, of iemand uit het team waar je erover mee kan praten? Of hoe werkt zoiets? Nou ja, zoals je al zei, je probeert gewoon naar het team gewoon sterk te zijn. Want het draait natuurlijk om het teambelang. En je wil niet dat meiden met jou bezig zijn. Dus ik heb me denk ik buiten mijn kamer heel goed gedragen en professioneel opgesteld. En op mijn kamer, dan laat je natuurlijk echt wel een keer een traantje. En dan bel je een keer met familie en je praat met je kamergenoten. En uiteindelijk draait het om het teambelang. En moet je inderdaad je ego opzij zetten. Maar er is helemaal geen onvertogen woord gevallen. Heb je dan helemaal geen zin om even te gaan muiten? Ja, tuurlijk wel. Maar je bent topsporter geworden en ik doe voetbal omdat het een teamsport is. Zoals Janice ook al zei. En dat is de reden. We zijn 23 hele goede speelsters die allemaal in die basis kunnen staan. En dat is denk ik ook wat ons team zo sterk maakt. Er is heel veel concurrentie en dat houdt je scherp. En op dat moment is ervoor gekozen om Merel op te stellen. En dat is de bondscoach goed recht. En ik heb daarmee te dealen. En ik heb moeten laten zien dat ik er weer in hoor. En daarin zijn keuzes gemaakt. Was dat de kracht ook echt van dit team? Dat iedereen dacht, Sari, in het teambelang? Nou, ik heb wel echt diep respect voor hoe wij als team zeg maar, hebben gepresteerd. En het gaat heel vaak natuurlijk over het team wat erop staat. Maar als ik kijk zeg maar, hoe er als team gefunctioneerd is... en dan bedoel ik niet alleen spelers, maar ook staf... maar
ja, het gaat op dit moment zeg maar, om die spelersgroep. Ja, dan denk ik wel dat ja, echt wel een kracht is van dit team. Hoe er elke dag weer na een wedstrijd werd getraind. Terwijl ja, elke topsporter weet dat dat gewoon niet de leukste training van de week is. Want het voelt altijd toch als een soort van straf dat je daar moet staan en niet die wedstrijd hebt mogen spelen. En ja, als ik zeg maar kijk hoe we dat met elkaar hebben ingevuld en hoe iedereen voor elkaar heeft gestaan, ja, dan krijg ik de eigen kippenvel van op mijn armen. Want dat is het allermoeilijkste van een teamsport. Je hebt er 11 op het veld staan, maar er is zoveel meer belangrijk dan alleen de 11 op het veld. Jullie hebben het echt als team gedaan, maar natuurlijk springen er altijd individuen uit. Hoe vaak heb jij Sari bedankt, Vivianne, tijdens dit toernooi? Of dat je aan de andere kant van het veld stond en dacht, gaat het toch niet in? Ja, heel erg vaak. Maar ja, dat is ook de kwaliteit die Sari heeft. En we weten allemaal dat Sari die kwaliteiten heeft. En ja, dan vind ik het hartstikke knap dat ze dat ook gewoon op een WK laat zien. Sari, je hebt jezelf nog weinig teruggezien, zei je aan het begin. We hebben even een paar beelden op muziek op een rijtje gezet voor je. Everybody wants to lean on me. Ik heb een doel en dat doel wil ik bereiken. Van Veenendaal komt, Van Veenendaal heeft en het einde is daar. Het is een WK en wij in Nederland, wij staan in de finale. Ze is gewoon de beste keepster van het toernooi van Veenendaal. De beste keeper van het toernooi, ja. Hier staat hij. Hoe is het om jezelf dan nu zo terug te zien als je dat nog niet gezien hebt? Ja, ik vind het ook wel heel tof om te zien. Ja, zo eerlijk moet ik dan ook wel weer zijn. Ja, ik word er ook altijd wel heel ongemakkelijk van als het over mij gaat. Ik vind het heel moeilijk om over We gaan nog even te praten. door, hoor. Ja, daar was ik al bang voor. Nee, ik vind het heel moeilijk om over mezelf te praten. Maar ja, als ik sportbeelden zie, ja, dat is wel waar ik ook elke dag heel hard voor werk. En dan staat hier nu deze schitterende prijs. Wat betekent die voor je? Ja, wel veel. Ja, het is niet het goud zeg maar, wat ik wilde. Maar ja, het is wel een hele mooie prestatie waar ik natuurlijk ook heel trots op ben. En nogmaals, ja, ik heb daar ook elke dag heel hard voor gewerkt. En nou ja, soms lukt alles en soms lukken dingen iets minder goed. En ja, op mijn toernooi nu lukte eigenlijk hoe ik graag wilde dat het lukte. Maar ja, dat is niet vanzelfsprekend. En op het moment dat het dan gewoon ook lukt, dan moet je daar ook gewoon heel blij mee zijn en er ook even van genieten. Maar zelfs hierbij twitter jij, deze prijs is ook voor Lize, voor Loes. De reservekeepers. Ja. Nou, ik besef me gewoon heel goed dat het draait niet om mij. Het draait niet om één iemand in een team. En eigenlijk wat ik net al uitsprak, dat deel ik heel sterk. Maar ja, wij hebben een hele sterke keepersgroep met Lize en met Loes. En nou ja, wij worden begeleid zeg maar, door Eskin. En ja, ik vind het heel knap hoe wij dat met z'n drieën invullen. En ja, ik sta op dat veld en daar ben ik heel trots en heel blij mee. Maar die andere twee zouden daar ook heel graag willen staan en zouden dat ook heel goed kunnen invullen. Dus ja, ik denk wel dat wij als keepers daarin iets speciaals delen. Viel me op nog heel kort dat jij zo relaxed was tijdens de wedstrijden. Ik kan me één moment herinneren tijdens volgens mij de wedstrijd tegen Italië. Onder die parasol. Ik weet niet of je dat... Ik denk dat heel veel spelers het ook helemaal niet hebben meegekregen tijdens de wedstrijd. Kijk, even drinkpauze. En Sari van Veenendaal beweegt lekker mee. Met de parasol. Dat is toch geweldig? Dat was tijdens de wedstrijd, hè? Ja, als je een beetje lui bent, wat keepers soms zijn, dan moet je slim zijn. En het was de dichtstbijzijnde schaduw die je kon vinden. Dus toen dacht ik, ja, dat is een... Je hebt nog geen nieuwe club, heb je er? Of in ieder geval dat wij weten. Weet jij al waar je gaat spelen? Nee, ik heb nog niks gehoord ook. Want het WK was het doel eigenlijk wat ik had. Ik wilde een goed WK spelen. Goed gegokt? Zou ik denken. Nee, ja goed. Ja, dat is voor later. Dus er mag gebeld worden nu. Ik denk dat er al gebeld wordt. Dat lijkt mij ook. Goed. Jullie haalden 9 punten uit die eerste 3 wedstrijden. En toen kwamen